Hey, wat goed dat je weer kijkt. Ik wil je vandaag iets vertellen waarvan de naam je misschien wel even op de lachspieren werkt. Ik wil het namelijk hebben over de zogenaamde natte handtekening. Denk je, natte handtekening? Wat is dat nou? Nou, wat ik eigenlijk bedoel is dat de handtekening is van pen op papier. Ik wil dit je even vertellen omdat het heel belangrijk is voor je bewijs. Kijk. Een overeenkomst sluiten mag eigenlijk op elke manier die je wil. Dat mag ook gewoon mondeling. Maar ja, het lastige van mondeling is dat je dat natuurlijk altijd lastig kunt bewijzen. Want de een zegt, nee, er is dit gezegd. En jij zegt, nee, maar er is echt dat gezegd. Ik weet zeker wat we hebben afgesproken. Als daar een misverstand over ontstaat, dan kom je daar eigenlijk niet meer uit. Wat je dus normaal gesproken misschien wel zou willen doen als je mondeling al afspraken hebt gemaakt, is dat je bijvoorbeeld nog een e-mail stuurt met, nou, we hebben elkaar net gesproken en we hebben dus dit en dit en dit afgesproken. Nou, dat mag dus, want ja, mondeling mocht al, dus dan mag die e-mail ook. Dus dat helpt al iets meer bij je bewijs, omdat het toch op papier staat. Het vervelende van e-mail is alleen dat het natuurlijk hartstikke te manipuleren valt. Dus dan kom jij aan met, ja, maar ik heb dit e-mailtje gestuurd en toen kreeg ik daar ook nog een e-mailtje met akkoord op. Kijk maar, hier. En dan zegt de ander, ja, kijk, ik heb hier ook een e-mail van diezelfde datum, van datzelfde tijdstip, maar daar staan echt andere afspraken in. En hier, ik heb ook precies dat mailtje van die bepaalde datum met dat tijdstip dat ik daar akkoord op heb gegeven. Ja, welke is dan waar? En hoe kun je dan bewijzen welke klopt? Ja, dan wordt het toch een beetje vaak uiteindelijk aan de rechter om te bepalen, nou, ik geloof de een wel en ik geloof de ander niet. Ja, dan sta je daar. Veel geld uitgegeven omdat je denkt dat je die rechtszaak echt wel kunt winnen omdat jouw mail echt de originele is en de ander liegt de boel maar bij elkaar. Je e-mail is dan gewoon niet voldoende bewijs. Nou, wat doe je dan? Dan zeg je misschien, ik zet het in een Word-documentje, maak een pdfje van. Dan vraag ik aan de ander of die dat wil uitprinten en daar zijn handtekening op wil zetten. Of je vraagt met een muis of zo'n pennetje een, zeg maar, digitale handtekening te zetten. Zo'n digitale handtekening met een muis of een pen, of de handtekening die eerst wel op papier is gezet, maar toen weer is ingescand, ook die valt natuurlijk te manipuleren. Nou, helpt natuurlijk zo'n handtekening al wel ietsje meer, omdat iemand dan echt eerst moet zeggen, ja, maar oh, wacht even, dat is mijn handtekening niet. Ja, moet je er toch wel echt bij halen. Ja, maar normaal gesproken ziet die handtekening er ook zo uit. En dan wordt het al wat lastiger dan met alleen maar zo'n e-mail en een akkoord daarop. Maar het allerbeste bewijs is eigenlijk wat we dus noemen de natte handtekening. Het is echt met pen op papier, maar die niet is ingescand. Zo'n handtekening van pen op papier kun je namelijk bijna niet manipuleren. In elk geval niet digitaal. Dan zou iemand de handtekening hebben moeten zetten die heel goed de handtekening van een ander na kan doen. Maar ja, dan zeggen dit is mijn handtekening niet, moet je toch wel iets met iets meer komen. En dan krijg je nog handtekening-experts die ernaar zouden kunnen kijken. Maar dat gebeurt gewoon niet zo snel. Je hebt die handtekening wel of niet gezet. Pas als je echt denkt, ik heb die handtekening niet gezet, wordt er pas verder gekeken. Bovendien mag een rechter er eigenlijk van uitgaan dat als het een natte handtekening is, dat die klopt. Als de rechter dan wil zeggen, nou, ik denk toch dat die handtekening niet echt is, dan moet zelfs een rechter dat onderbouwen. Met al die digitale versies zou een rechter nog kunnen zeggen, ah, geloof ik gewoon niet en zegt er dan eigenlijk niet zoveel over. Legt het aan de kant en zegt gewoon, ik geloof partij A of ik geloof partij B. Als een rechter een natte handtekening naast zich neer wil leggen, dan moet dat echt goed onderbouwd worden. Dan hebben we het natuurlijk nog niet gehad over de inhoud van het contract, wat daar de bedoeling van was. Daar kan ook nog heel veel mee misgaan. Want wat je opschrijft, ja, dat is op dat moment misschien wel duidelijk, maar kan op een later moment nog een probleem worden. Dan moeten we gaan haveltexten, zoals dat heet. Maar dat is voor een andere video. Kortom, ga je met iemand afspraken maken, bedenk dan wat er op het spel staat. Wat jouw risico's zijn, om hoeveel geld het gaat. En hoe belangrijk is het dan voor jou dat je zeker weet dat die afspraken vaststaan en dat er niet mee gemanipuleerd kan worden. Op basis daarvan kun je dan besluiten of je een e-mail voldoende vindt of dat je misschien toch liever die natte handtekening hebt. Heel veel succes!
Vond je dit nou een interessante video? Vergeet hem dan niet te liken, duimpje omhoog te doen. En abonneer je vooral op mijn kanaal om geen andere interessante video's meer te missen. Is er een onderwerp waarvan je graag wil dat ik dat bespreek? Laat het vooral weten hieronder in de comments. Stuur me even een e-mailtje of een DM. Dan kan ik dat misschien in een volgende video behandelen. Dankjewel. Bye.